zit aan het einde van de lange dijk. Een stad met korenmolen staat. Maar deze distillerij is buiten bedrijf geraakt. Het is nog een goed kwartier te gaan. Maar dichterbij, het is onbestemd. Een vreemde geur die hem beklemt. Achter de teerstoof verbrande erven, daar woont het grauw. Jan met de pet. Open riolen waar zelfs de ratten sterven. Welkom in Zwart Nazareth. Tussen de huizen aan de smalle gracht hangt kolendamp en afvalstank. Hij loopt behoedzaam donkere stegen in en alles ademt sterke drank. De branderijen braken vuur. Wat doet hij op dit late uur? Achter de teerstoof verbrande erven, daar woont het grauw. Jan met het pet. Open riolen waar zelfs de ratten sterven. Groeten uit Zwart Nazareth. Vuile kinderen drommen om hem heen. In sloppen heerst de difterie. Hij komt op goed geluk het doolhof uit voor de hervormde pastorie. Niet zoveel geluk. Berend sprong op, gooide wat munten op tafel, liet het eten staan, rende weg om er nooit weer terug te komen. Zijn vrouw en hij kregen nog 8 kinderen, dus ze hadden een heel elftal en leefden nog lang en gelukkig. Een vrouw vraagt, viel de reis u mee? U bent de nieuwe dominee. Achter de teerstoof verbrande erven, daar woont het grauw. Jan met de pet. Open riolen waar zelfs de ratten sterven. Groeten uit Zwart Nazareth. Schiedam Zwart Nazareth. Loodrechte stortduik met achterwaartse snoekflik. Dat is wel erg langzaam, hoor. 3. Drie. Bengaalse dubbelbutser, waarbij de dame haar dijen halverwege om de hals van de sleurman. Ja, precies. Dat is het moment waarop de dame wordt geblinddoekt. En de heer neemt haar buikring tussen zijn tanden. En hij draait aan haar gebied, draait rond en rond en rond en rond. En dan tenslotte de struif. Oh, helder, Helmoet. Doe met me. In sloppen heerst de difte wie. Hij komt op goed geluk het doolhof uit voor de hervormde pastorie.
Een vrouw vraagt, viel de reis u mee? U bent de nieuwe dominee. Achter de teerstof, verbrande erven, daar woont het graf, Jan met de pet. Open riolen waar zelfs de ratten sterven, groeten uit Zwart Nazareth. Schiedam, Zwart Nazareth.